De ochtend bij kindcentrum De Krokodaris, een locatie van het Nest, begon met een gezonde snack. Het project Groenteboxjes werd namelijk officieel opgestart. Wethouder Daan Jansen was aanwezig om de eerste groentes uit te delen. Ja, de groenteboxjes zijn een pakketje eigenlijk wat we aanbieden aan de kinderen van het Nest. We hebben een project samen met het Nest opgestart om de kinderen in een vroeg stadium bekend te maken en enthousiast te maken voor groenten. Ja, en lukt dat deze ochtend een beetje? Ja, dat lukt erg goed. Ik moet zeggen, we hebben een mooi palet aan groenten hier op de schaal liggen. En de kinderen die smullen er erg van. Ja. Ja, het is een soort van pilot, hè? De eerste 3 maanden wordt het uitgerold. Ja, hoe is dit bedacht of tot stand gekomen? Dat is een paar jaar geleden bedacht, samen met het Nest. Er is een onderzoek gedaan, ook samen met de Universiteit Maastricht. Om te kijken in hoeverre kinderen die in een vroeg stadium bekend worden gemaakt en enthousiast worden gemaakt voor groenten, ook een gezonde levensstijl gaan aanmeten voor zichzelf. En dat blijkt positief te werken. Ja, je had een dienblad vol, zei je al. Ja, wat lag er zo al op en wat is als meest in trek? Ja, ik moet zeggen, de wortels die werden in het begin heel erg afgenomen, moet ik zeggen. Maar we hebben courgette, we hebben bloemkool, we hebben champignons. En ik moet zeggen, ik vind zelf de tomaatjes wel lekker. Oh, lekker paprika. Goed zo. Lekker.